Goedenavond, het is zaterdag 18 januari en dit is een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. 28 vaten zijn vanochtend gedumpt bij de zeedijk bij Kruiningen. De politie gaat ervan uit dat er drugsafval in zit. De vaten werden rond 8:30 ontdekt, waarna de naastliggende Inkeldijk werd afgesloten. Dat was vanwege onderzoek door politie en brandweer. Wat er precies in de vaten zit is nog niet bekend. De brandweer heeft metingen gedaan. De stof komt in ieder geval niet vrij in de lucht. Wel lekt er een klein beetje vloeistof uit de vaten. Een gespecialiseerd bedrijf uit Rotterdam komt dat opruimen. En zij doen ook onderzoek naar wat er dan precies in die vaten zit. Ook wordt er onderzocht waar de vaten vandaan komen. De politie roept getuigen op om zich te melden. Andere mensen die bijvoorbeeld zeggen, dat is raar, hangt die jas nog aan de kapstok. En wij lotgenoten hebben zoiets van, oh, dat doe ik ook. En dat is nou precies de reden waarom Anne van Meel uit Oosterland ieder jaar bijeenkomsten organiseert voor familieleden die een kind hebben verloren, zoals vandaag in Capelle. In 1998 verloor ze zelf haar 5-jarige zoontje aan leukemie. Ook ik leer nog steeds en ook ik merk de warmte van lotgenoten. En de warmte dat je met elkaar bent en dat je het verdriet met elkaar deelt. Mensen staan er in elk geval voor open. En ik vind het wel fijn om met die mensen naar hun verhalen te luisteren vooral. Behalve bijeenkomsten te organiseren nam Van Meel in 2015 het initiatief voor een herdenkingshek in Zierikzee, zodat ouders op een tastbare plek kunnen herdenken. Ze pleit voor meer herdenkingshekken. Er hangen ondertussen 56 slotjes aan. Ik merk dat het ook bijna dagelijks bezocht wordt. En ik gun het heel veel meer ouders die gewoon nog een plekje hebben waar ze op de eigen tijd, haar eigen moment, gewoon een momentje voor hun kind kunnen doen. Opnieuw reden er in 2019 meer auto's, vrachtwagens en motoren door de Westerschelde-tunnel. Met 7,7 miljoen passanten steeg het aantal gebruikers met 2,4% ten opzichte van het jaar daarvoor. Mogelijke verklaring is de opening van het nabijgelegen knooppunt Drieklauwen, dat eind september werd geopend. Nou, wat we kunnen zien in ieder geval is dat in het laatste kwartaal dat de groei is toegenomen. Nou, rechtstreeks aan het knooppunt kan ik het niet linken, maar dat het beter is voor de doorstroming, dat staat wel vast. De woensdag voor Hemelvaart was de drukste dag ooit voor de tunnel. Toen reden er 30.160 voertuigen langs de poortjes. Toch hoeven we geen verlaging van de toltarieven te verwachten. Wat dat betreft is de koek nu wel even op. Hè. Vanaf 1 januari zijn de TTEC en veelgebruikerstarieven met 20% verlaagd. Nou, dat is wel gebaseerd ook op groeicijfers van 2,5%. Dus we moeten wat dat betreft dus ook even zien wat nou het effect zal zijn in 2020. Dat is voor ons best spannend. Hè. Gaat het TTEC-gebruik toenemen? Maar het tarief van nu, bijvoorbeeld het TTEC-tarief €3, is het tarief van 2003. Dus ik denk niet dat we wat dat betreft nog lager gaan. En de eerste mijlpaal van het nieuwe jaar staat alweer voor de deur. Eind februari verwacht Westerschelde-tunnel de 100 miljoenste passant. Goes speelt op eigen veld in de vertrouwde rood-witte shirts tegen Dovo. En dat is een ploeg die ook tegen degradatie strijdt in de derde divisie. En dus is dit, zoals ze dat noemen, een 6-puntenwedstrijd. De eerste kans is voor Goes via Daniel Wissel. Maar zijn schot gaat over het doel van Dovo. In de eerste wedstrijd van dit seizoen won Goes op bezoek bij Dovo. Achteraf 3 hele belangrijke punten. Dit is een goede kans voor de bezoekers. Maar Quincy Arends vindt Brian Mulmeester op zijn weg. Goes is wel de betere ploeg in die eerste helft. Dit is Raymond de Vlieger. Op Steve Schalkwijk nog altijd de topscorer van de derde divisie. Maar zijn bal wordt van de lijn gehaald. Manu Hua. Prachtige lange bal. Op Steve Schalkwijk. Daniel Wissel. Mooi paasje op Schalkwijk en die schiet hem nu wel binnen. Prachtige goal van Goes. En de bal is gebroken. En weer is hij de gevierde man, Steve Schalkwijk. 1-0 is ook de ruststand. En in de tweede helft probeert Dovo natuurlijk van alles om de gelijkmaker te scoren. Maar echt grote kansen levert dat niet op. Goes krijgt via Schalkwijk nog wel een goede kans op 2-0. Maar dit schotje is te zacht. Goes wint met 1-0 en kan omhoog kijken. We zijn gewoon een goed team en we horen helemaal niet van onder thuis. En ik denk dat iedereen dat ook wel weet en iedereen ook wel ziet. Ja, maar goed, het zijn toch feiten. We staan er en we moeten naar boven, dus dat is aan ons. Lampjes checken, daar begon de Hulst by Light Run gisteravond mee. Voor het 6e jaar op rij maakten wandelaars en hardlopers een ronde in en om de vesting.
die voor de gelegenheid sfeervol verlicht waren. De omgeving hier met die wallen, het is gewoon prachtig om er te lopen. En dan s'avonds, en nou, het wordt ook steeds meer en meer uitgebreid. We doen overal wat lichtwerk, de mensen lopen door de molen. Dat is echt hartstikke leuk is dat. En heel het park is verlicht en zo. Dus ja, dat is ook gegroeid natuurlijk in de loop der jaren. Dus. Bijna 1100 deelnemers verschenen aan de start. Maar eerst werd er een gezamenlijke warming-up gedaan. En draai je armen in het rond. 3, 2, 1, go! En daarna was het tijd voor het echte werk. Kilometers lopen of rennen door de Zeeuws-Vlaamse vestingstad. Maandagavond in het programma Evenement van de Week een uitgebreid verslag van de Hulst by Night Run. Het was een mooie dag vandaag door de matige westenwind en de licht onstabiele lucht. Dat gaf veel opklaringen en kleine stapelwolken van zee. En dat geeft rond zon op en zon onder een mooi plaatje natuurlijk. Het bleef trouwens niet overal helemaal droog. Er waren een paar kleine buikjes in het binnenland. Maar het zicht was prima. Het was heerlijk toeven aan zee met ongeveer 7 graden. Vanavond en vannacht draait de wind naar het noordwesten. En er kunnen vooral bij zee nog een paar kleine buien komen. Verder een wisselende bewolking, windkracht 2 tot 4 en een minimumtemperatuur van 2 tot 4 graden. Dus best fris morgenochtend in de eerste uren, dan nog een kleine kans op een bui, voor de rest een droge en overwegend zonnige dag. De maximumtemperatuur wordt 8 à 9 graden en dan komt een noordwest tot noordenwind, windkracht 3 tot 4 morgenmiddag. De eerste weekhelft dan, het is rustig en zonnig, maar dinsdagochtend is er kans op mistbanken bij temperaturen rond het vriespunt. En overdag is het 6 à 7 graden. Vanaf woensdag komt er meer bewolking, maar het blijft tot ver in de volgende week droog met weinig wind. En tot zover. Straks ben ik bij u terug met het nieuwsoverzicht van de afgelopen week. Tot straks en anders nog een fijne avond.